De eerste editie van het Goesting Craft Beer Festival vond afgelopen weekend plaats op het Enceniusplein. Verschillende brouwers waren te vinden in een standje om daar een speciaal biertje te laten proeven. Gijs Schapendonk van Goesting had goed om zich heen gekeken bij de voorbereiding. Onze gasten kunnen gratis het plein op, dus het is gratis toegankelijk. Maar als je mee wil gaan proeven, wat eigenlijk wel het allerleukste is, dan koop je een glaasje en dan ga je bij de verschillende brouwerijen langs en dan proef je voor €2,50 heel veel hele mooie biertjes. Het festival had behalve de drankjes nog meer in het vat. Naast de brouwerijen waren er ook stands met borrelhapjes. Een hele organisatie voor zo'n eerste keer. Je moet er heel veel dingen omheen regelen. We hebben een heel mooi eigen glas ontwikkeld voor het festival. Met dat glas kun je dus gaan proeven bij de verschillende brouwerijen. Ja, zo werkt alles wat voorbereiding en ja, daar ben je wel mee bezig. Dat, ja, zeker. De bieren kwamen van ver. Zo waren er biertjes uit natuurlijk België, maar ook uit Amerika en zelfs uit Estland. Maar ze kwamen ook van heel dichtbij, namelijk uit Lul. Het gehucht tussen Venray en Oostrum, brouwerij De Grieze, die hun nieuwe bier voor de eerste keer, of hun bier voor de eerste keer ook commercieel uit gaan brengen. De Luls Blondje. Ja, en dat is daar wel een must om te gaan proeven. Ja, dat brouwen we al langer, maar nu is het commercieel. Dat hebben we in een grote oplage laten brouwen. Dus dat hebben we in een commerciële instelling laten brouwen en dan wordt het op de markt gezet hier. Dat is heel schitterend. Mensen willen een biertje proeven uit de streek. Dus we hebben ook streekingrediënten er allemaal in zitten. Dat is wel mooi. Ja. Voor de mannen van De Grieze is het brouwen een grote hobby. Wij hoeven er niet van te leven, van het bier maken. En ja, wij zeggen dan wel, je bent jong en je wilt wat. Dus we zijn op een gegeven moment maar gewoon een beetje wat op grotere schaal gaan brouwen, omdat iedereen onze bieren lekker vindt. En dan, ja, dan is een bierfestival Venray natuurlijk, mag eigenlijk de nieuwe brouwers uit Venray niet ontbreken. Dus vandaar dat we het ook wel een beetje naartoe gewerkt hebben om een van onze betere bieren met typische ingrediënten uit de streek, om gewoon hier op het bierfestival te introduceren als ons eerste commerciële bier. Naast het Luls Blond is ook de Barley Wine een geslaagd biertje geworden dat het op het afgelopen WK erg goed deed. Prima, we zijn vierde geworden in Rome. Dat is wel leuk. Ja. Schapendonk zelf genoot met volle teugen. Zelfs zoveel dat het festival een tweede editie krijgt. Volgend jaar 15 en 16 september. Zeker. Hey, leuk bezig. Ga maar drinken dan, jongen. Jeroen, het doet niet Jeroen. Oh.